Nou, och jongens, de hele kudde is er weer. Hey Pikkie, ha, leuk je weer te zien. Kom erbij. Doe wat je moet doen. Hè? Oude vrouw, hier, paspoortje erbij. Dat is de leider. Oh, helaas. Maar hij wil het wel. Taak van de politie. Dat is de taak van de politie. Ja. Wij vrijzamen demonstranten en demonstraties. Ja. En, neem ik mee, ga ik ook nog doen. Oké. Wat vindt daarvan? Wat bent er gehouden? En op grond waarvan ben ik aangehouden? Ik ben aangehouden voor vernieling en koetszorging. Maar... Vernieling? Meneer, wilt u alsjeblieft op... Ik hou afstand, meneer. Dank u wel voor de informatie. Zo. Oh. Maar dat is, dat zijn geen misdrijven. Daar kun je niet iemand voor in voorlopig hechtenis zetten. Nou. Dus daar kun je ook niet iemand op meenemen. Zo. Dit is gewoon onmenselijk. Onmenselijk. Waar heen en waarom? Ik ga naar... Ja. Oh, in zo'n hockey moet je zien, dan beesten zou je er nog niet eens in opsluiten. Moet je zien? Dat kan toch niet? Je zou maar bang zijn of... Jongens. En alleen, dat doen ze alleen omdat krijt op de grond. Hè? Nou, ik weet nu, als ik kinderen zie krijt op de grond bij ons in de buurt, dan ga ik even bellen. Dan mogen ze eens kijken of ze dan ook zo actief zijn. Maar dat doen ze dan weer niet. Dat is niet zo blauw, maar dat is... Oh, jongen. Wat even dit filmen. Hier. Oh, dat kan toch niet? Invalide vrouw, oude mensen, dat kan toch niet? Zo. Nou. Ja, het is 5:00. Het is ook nog eens 5:00, dus al die dingen gelden niet eens meer. Oh, kan toch niet? Kan toch niet? Nou, ik vind het niet normaal. Echt niet normaal dit. Ik kan toch niet? En ja, zo gaan ze toch met mensen om. Het is hier, een vredesduif. Hier. Oh. Ik zal mijn advocaat. Ja, dat mag. Je mag je advocaat raadplegen. Staat in de wet. Mag hij zo alle gelegenheden? Oké, maar nu mag dat ook. Dat mag nu ook. Nou, de vorige keer kreeg ik geen advocaat. Heb ik wel hem gevraagd 10 keer, ik kreeg geen advocaat. Wist je dat? Ik kreeg maar advocaat. Totaal geen advocaat. Ja. Oh. Dus dat is niet waar. Dat is niet waar. Je krijgt helemaal geen advocaat. Ze doen je pijn. Dat is wat ze doen. Nou, misschien. Hierin kom je te zitten in zo'n hockey. Cameraatje erin. Oh. Misschien een heel hok. Haha. Nou, ik ga er gewoon even in zitten. Ik wil weten hoe het is. Ik ben met de advocaat. Ja, okay, maar ja, het is zondag, hè? Zo. Het is een zonnige dag, dat wel. Ja. Een zonnige dag, ja. Het is een zonnige dag. Maar al heb je al een tijd het, om het, luisteren of wat het was? Het zonnetje in je hart. Nee, oh, het zonnetje in je hart is beter. Ja, oh, hé, hey. Wat? Wat? Oh, hij kan niet tegen dat vogeltje. Hij wordt een beetje zenuwachtig van het vogeltje. Ja. Nou, en Er was even sprake van dat ze u wilde aanhouden voor groepsvorming. Nou, we kunnen niet met droog oog zeggen dat we dat kunnen, de wettige daar kunnen wijzen. Nee. Ik heb even overleg gehad, u bent aangehouden nu voor vernieling van het dat besmeur. Is mail. Ja, nou ja. Het is mail. Zo willen ze met groeningskleurstof. Moet ik het u ook laten gaan, nog een keer? Nee, dat moet je niet doen. Dan moet u dat ook gewoon straks verklaren. Oh, jongens, dat kan toch niet? Ja, ik pak er nog één. Ik zal liever een biefstukje hebben. Nee, dat moet je ook niet doen. Dat moet je ook niet doen. Dan moet een dier lijden. Luister. Alsjeblieft. Ja. U bent dus aangehouden voor vernieling. U mag daar een verklaring over afleggen. Het is niet het antwoorden. Vlees eten. Het is inderdaad goed dat de advocaat even kennisgesteld wordt. Zo. Wat kunnen we met de scootmobiel? Is iemand anders dat ding mee kunnen nemen? Nee. Een aanhanger. Een aanhanger. Okay. En jullie kunnen niet gaan zeggen. Nee, dat was ook niet. Dat was een kraan krijgen. Nou, perfect. Zo. Dan is het verzoek of je dan met de collega's in de auto plaats nou. Nemen. Oh,
Ik ga niet weg van mijn scootmobiel. Dan gaan we heel goed op letten. Daar gaan we erop letten. Nou, dat geloof ik. Ja. Is mijn moeder vorige keer ook gezegd dat ze mee kon gaan die kant op. En dat het daar voor haar geregeld zou worden dat ze weer terug zou konden komen. Ze werd buiten gezet en ze moest het zelf in een eentje uitzoeken. Ze kon geen kant op. Ik kan op dit moment helaas niet vertrouwen op wat iemand van de politie mij belooft. Maar als ik daar geen garantie voor heb, kan ik daar gewoon niet op vertrouwen. Nee, want dat vertrouwen is beschaamd. Ja, keren. Dus maar, ik wil u heel graag vertrouwen, maar op dit moment kan ik dat niet doen. En het probleem is, het is niet mijn eigen scootmobiel, hè? Zo. Dus als hier iets mee gebeurt, ik heb deze scootmobiel in bruikleen van de gemeente, ja. Via de, hoe noem je dat? Bijzondere, precies die. Ja. Op het moment dat hier iets mee gebeurt, dat is gestolen. Ja, zo gaat dat. Deze dingen zijn duizenden euro's. Duizenden! Ja. Nee, maar dan kunt u gewoon de politie. Ik kan het gewoon, ik kan dat niet doen. Nee, maar u moet toch even mee met de collega's. Wij blijven wachten. Snap ik, oké. Wij blijven even de scootmobiel tot daar een politie kan gaan. Ja? Zo. Ik vind dat ze niet echt duidelijk praten. Kennen ze de wet wel? Oh, er is helemaal geen wet meer. Ik zijn op dit moment aangehouden te worden op grond van vernieling. Omdat ik gekleurde mail al in een spoor op de grond heb laten lopen. Omdat ik daarmee de grens markeerde van de verboden zone in Amsterdam. Ja. Ik heb ze laten zien dat het eetbaar is. Ja. Ik heb het meerdere keren in mijn mond gespoten. Graffiti, noem je dat. Op een of andere manier schijnen ze dit als vernieling. Ja, dat is niet leuk. Nee. Oordelen. En daarom moet ik nou een bus in. Een bus? Moet je zien, dat doe je dan nog niet. De ergste crimineel, moet je daar nog niet. Nou ja, laat maar zitten. Alleen voor hele erge criminelen doe je dat. Maar toch niet voor gehandicapte vrouwen, kan toch niet? Het is maar goed dat ik het allemaal even film. Zelf zitten ze heel veilig. En wij zitten heel onveilig, kan toch niet? Zo, nou ik ga even naar de andere kant. Zo. Oh, hij moet er weer doorheen, dat kan toch niet? Moet je zien, hij baggert er gewoon doorheen. Nou, kan toch niet? Nou, zie je maar. Die mensen komen van een ander land. Die hebben helemaal andere gewoontes, andere manieren, andere denkwijzes. Zo, dus. Ja. Nou. Ik heb niks tegen jullie hoor. Nee. Nee. Maar je gaat sowieso mee, dus. Oh. Nou, ik vind het best gezellig. Zo. Lekker vastknopen. Nou, och, heb je hem ook weer. Nou. Wat? Zo. Ja. We waren al bijna bij het eindpunt. Dus. We hebben alleen maar een rondje. Buiten. Buiten, hè? Niet binnen. Nee, buiten. Ja, meeuw. Klein duimpje notabene. Zie je dat? Oh. Was een klein duimpje die zo, dat loopt het spoor zo. Dat is in India. Oh. Dit zijn de feiten. Zo. Zo. Dit zijn de feiten. Ja, oh. Nou. Dit zijn de feiten. Poeh. Nou, je kan er van alles voor vinden, zegt hij. Bla bla bla. Nou, het is gewoon een soort hindernisbaan. Oh. Wat? Nee. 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 Wat? Als u mevrouw wil oppakken, succes, dat is jullie klus. Ik ben Kers. Ja, maar wilt u de aan? Nee? Nee, moet je niet doen, want anders pak je hun het werk uit de handen. Zij is de chauffeur voor Amsterdam naar Delft. Zij heeft de trailer achter de auto aanhangen om die scootmobiel. Maar daar vraag ik aan haar of de auto wil halen om een scootmobiel erop te zetten tot uw eigen scootmobiel in beheer. Nee, dat moet je niet doen. Want dat zou ook mooi zijn, maar ik wil eigenlijk helemaal niet zonder scootmobiel hebben zijn. Ik heb geen idee wie er mij gaan rijden. Dan kunnen we vertellen waar ze heen gaat. Dan was hier natuurlijk. Ja? Hallo? Ja, sorry. Je mag even op afstand. Ja, maar net liep er iemand doorheen en die mocht er gewoon doorheen baggeren. En ik ben wit en ik moet op afstand blijven. Alleen omdat ik wit ben. Oh, zo'n hele donkere meneer, die mag er wel doorheen baggeren. En daar zijn ze bang voor. En voor ons niet. Oh, kan toch niet. Kan toch niet. Dat is nou raar. Zie je dat? Tweederangs burger ben je in dit land. Als je wit bent en je bent wit, nou, dan ben je gewoon niet pluis. Nou, erg hè. Nou, ik zou, laat ze maar met het karretje sjouwen. Hè? Oké, alles staat live. Live, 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 live.
You only live once. Nou, ik ga even af. Druk mijn arm wordt aan. Doe het ook hier. Mag ik de telefoon meenemen? Zo. Oh, ze gaat me wegduwen. Zie je dat? We mogen niks meer zeggen in dit land. Zie je dat? Ze gaat helemaal... Dat is dus... Ik vind het niet vredig overkomen. Oh. En ze is gehandicapt, hè? Zielig, hè? Oh, ik weet het niet eens trouwens. Ik denk dat... Misschien is ze wel helemaal niet gehandicapt. Ik weet het ook niet. Ah, nou ja, maakt ook niet uit. Het is een vrouw, dat weet ik wel. Voor de rest weet ik het ook niet. En het is een kikkermobiel en ik hou van kikkers, dus yeah. Ik ben ook een mafkikker. Maar dat was je nu al achtergekomen, denk ik. Nou. Oh. Nou, ze belt met de advocaat. Zo. Hier moet ze het busje in.